Khan, alright, Shalom, Shalom. I'm the bro Yakal, alright, and I'm coming back with another prophecy update, alright, another lesson, you know, to feed the flock of Yahweh Bahashim Yahweh Shai. But first and foremost, as always, I want to give all praises, all honors, and all glory unto Abu Nawa, Yahweh Bahashim Yahweh Shai, Bahashim Rakakodah Shalamat. And I also want to give double honors, double salutations unto the head apostles and elders of Great Millstone that still do rule well and that taught me this truth. Men that are worthy of their double honors and peace and much salutations unto the hopeful elect Akim out there. They are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, shalom, and much love unto you Akim out there, man. Khan. So, this is a prophecy update, concerning the Z, alright? Which you're not supposed to take it, the Karakma, alright? In the book of Revelation, the 13th chapter, starting on the 16th verse on down, alright? So Lord's will, this can be edifying, so without any further ado, I'm going to change the language and talk to the people in the Suriname language so that they can understand, alright? Kan, so shalom, shalom, brother na nga sa, mina brother Yakal, kami kumba ka na nga wani na nga karakti na nga spirit fu apanalok tu, awasawi kar masragado, maitruning in het Hebrews na Yahweh, in an Efeso na wasawi kar Jesus Christus, maitruning in het Hebrews na Yahweh Shai, alright? Kami kumba kaf ko do a lesson, isafatok, kumba kaf ko do ang prophecy update. Je sabi ito, want unulik the prophets, we watch, we luku say sa, we luku news, we luku say sa, safato, luku de prophecy sa ivervul, en like for wees je jadis na een prophecy update, alright, prophecy update. Je safato omtrent a say, alright, a chip, a microchip. Je safato, want dat na a doel voor de zogenaamde witman. Je safato, dat na a hoofddoel voor de zogenaamde witman sa de man bereik. Je safato, want feitelijk de man ap totale controle abra ala libisman na tapagunon tapu de mawa aba ekte bouwe serifi. Dus feitelijk wan paspoort anosari gidemang. Alright? Wan gewoon normale legitimatie bewijs nosar gidemang. Isa fatok de mawa sap letterlijk ala sanifio. Dus de mawa meke zodanig tak yo abif tek wan chip sap fatok in you skin. Voor de man kan identificeren you, gide man voor de man kasap alasan for you. Is dat wat dus dat nasa de man wani. Alright, dus gide man wa vaccinatie bewijs no sari, wa legitimatie bewijs no sari of ID card no sari. Is dat wat of wa paspoort no sari. De man wan meke zodanig tak ala de sandat ko inwang. Is dat wat en dat na a chip. Alright, en feitelijk you no mag taking. Is dat dus de lek van Weshija, nieuwsbreak, dit is nou een artikel. Is afgevat in 2 dagen geleden. Is dat als schreef je volksgezondheid. COVID-19 microchip implantaat. Als vaccinpaspoort roept vragen op. Zorgen over gegevens privacy. Je ziet? Want is dat no de walos may bigita kabara sansi. Want de mama ko na microchip implantaat als vaccinpaspoort. Dus like van vaccinpaspoort, de man in plaats voor dat de man meken so tak ya bif tek wan microchip implantaat. Is afvat. Dus dis na sa de zogenaamde witman wan do. Alright? Dis na a plan voor de zogenaamde witman. De man put wan chip in your skin. Like van askrif in a boek of Openbaring hoofdstuk 13 vers 16. Is afvat. De man meken tak ya bif tek wan chip in your anu of win spef your skin. Safato fu you kan legitimeer you srefi gidemang te go an presi. Safato want au deso tak paspoort, ID card, nga ala de santi fu dus you legitimatie bewijs ou de ina chip, ala you gegevens ou de ina chip dati, ou de ina C. Je sabi to? Dus dat te go na go je scan of je scan nga i anu. Je sabi to? De mij zie ala san fu, de mij zie you ning Safato de mij zie you geboortedatum de mij zie letterlijk alasan voor you. If you de gehuwd of ongehuwd, alasan letterlijk alasan. Safato, dus dit is een model na sa de zogenaamde witman kom. Je sabi to? Je ziet? Dus microchip implantaat als vaccinpaspoort roept vragen op. Zorgen over gegevens privacy. De COVID-19 pandemie heeft het leven van bijna iedereen, zo niet iedereen, veranderd, maar ondanks de voortdurende inspanningen
om weer normaal te worden. Moet de wereldwijde crisis nog worden beëindigd en blijft het virus in omloop. Dus basically, sa de man doen. Toch? Natak de man make alasma. En je stak naar profetie, je stak naar duidelijke profetie, want dat schreef hij. Toch? Tak, he caused it all. Dus hoe gaan we doen het maar om ik zodanig tak alalibisma o abif taking. Je zou vatten, no lek van de mij zoekuf mek alasma tek wan vaccinatie. Je zou vatten, de mij zoekuf mek alasma tek wan Vanessa. Je zou weten. Je ziet? Maar unulik de prophets voor je houden bagage jou sha we kon voor kotegi you lek wan nengere buskondre of wan ingi wan Hebreeuwse Israël. Safato we kon voor kotegi you voor no taking. Alright? Voor no taking, voor no accepteer niks. Sa de zogenaamde wit man. Wan bieden you aan. Dus sanlek wan sei. Alright? Of wan fee. Dus a chip of a vaccinatie no teki. Je sabi to, want dat na a plan voor de man. Alright? Dat na a herdoel voor de man. Je sabi to? A plan dami voor de man. Alright? Dus feitelijk, je sabi to, mino wan meka video ja tong sila. Alright? Dit is gewoon een profetie update. Voor sor unu, toch, tak profetie e vervuld, tak alles aan sa schrijven e kon true. Je sabi toch? E gebeur. Je ziet? Dus COVID-19 microchip implantaat. Dus de man implementeren een microchip in je skin. Safa toch? En een microchip dat we ode, dus teluku, of vervang een vaccinpaspoort. Of vervang je ID-kaart. Of vervang je legitimatiebewijs. Alright? Of vervang je pinpas, want je ma ba, je ma ser na een microchip dat je want na precies zo ook toe ascrif in de Bijbel. Dus dat na een nieuwe methode. Safato, na nga sa de zogenaamde wet mawakong. Alright? Ook een nieuwe betalingsmethode. Je sabi to, want dat to de een nieuwe betalingsmethode voor de man. Alright? Wanneer de yap sma sa ik gebruik pinpas, de go swipe. Je safato de swipe link. Je sabi to de buy na dus de buy san na de pinpas. Dus winsi na money na skin, maar zolang je op je pinpas en money de tapa rekening, dat je kan buy san na je pinpas. Is dat wat ook, if a winkri dat je accepteer pinpas, tak je kan buy san na je pinpas. Dus sabi to, je staat naar de goede man de zo. Is dat wat ook, ik gebruik pinpas eerder dan money. Is dat wat ook, je swipe go plop, de mij pot den code pop. Sabi to, en de mij buy san san man van app van oru. Alright, dus een model dat hij, de zogenaamde witman, de idomite, de man verandering ko in een chip. Je zag wat dus de man make zodanig dat je abif tek een chip en dan een chip dat ben je vrij. Alright, de man abat totale bewijs dat je bent gevaccineerd, je hebt je legitimatiebewijs, je paspoortbewijs, alles. Dus letterlijk naar alles aan. De zogenaamde witman was stap voor je. Je zag wat hoor. De man hebben totale controle abra je ook toe. Je sabi to? Je ziet? Want na een microchip dat je alasan, letterlijk alasan de na ini. Alright? Je dochterskaart, je legitimatiebewijs, je pas, letterlijk alasan, je bankrekening. Alright? Want dat je ma buy, je ma serie. Dus dat make dat na dati, je sabi to? De zogenaamde het man kong tak tego. Safato papiera money no tel moro you abif go fugo teka a chip en ti teka chip dan fos da yo man de vrij da yo man go buy yo man buy sai ap fano do wanda te yo go buy wan san na goeie scan isabi toch dus na dat ding je zie dus molly sa scripture dat mo close it out want feitelijk met de bom ik video ja tung sila nga dis na Revelation 13 and 16 Openbaring 13 vers 16 it says and he caused it all both small and great rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. Alright? Dus de zogenaamde wet maar de mobekeng, zodanig tak alasma, letterlijk alalibisma na tapagron tapu. Big wang, zowel young wang. Good wang, zowel poti wang o abif teking. Teksang, a si, a garagma, a imprinted mark, a merkteken. Want nou een fysikale merkteken. Is dat wat toch? En een merkteken apching, lek bijna lek wan coral alisi. Sabi toch? Wan coral alisi. Je ziet? En de zogenaamde wet maar want dat je abif tek dati. Hoe kan de vrij? Dus basically, als je vrij wilt leven in een pandemie die zie, in een situatie die zie,
Safato, if you want defray, you have to take a C. Alright? En dat make de mij beginnen aan afvee. Want door afvee, a vaccinatie bewijs, soms maka abempti vrij. Is afvato, maar dadelijk, a vaccinatie bewijs no tel moro, omdat de man aba totale proef. De man aba famim taking. A bowe, a herbewijs, schreef tak iteka a jab, tak iteka vaccinatie. Alright? Dus dat make de man ook een model tak je abif tek wan chip. En wan chip, ook de new skin. Je ziet? En te achep dat die news king, dat pe a totale bewijs op deze revitak. Iteka vaccinatie. Is dat wat hoor? Dus dat de man schreef. Alright? De man aba totale bewijs schreef. De man aba a letterlijk a bewijs schreef dat je hebt het genomen. Alright? Want een bewijs schreef, een vaccinatie bewijs, een pasje. Anos, basically anos sargi de man. Is dat wat hoor? Want je hebt wel man zei tek vals wang, walo sot sani sa fato dus voorkom dat de man make tak you abif tek wan chip en a chip dat to die new skin. En dat pe inomal leed tak ja, je hebt het genomen. Je sabi to, je leed tak je teke maar dat ino teke omdat sang. De mousi direct tak a chip no die new, ano die new skin ino taking. Je sabi to, dus inomal leed. Dus dat make de zogenaamde uit maar kon alle de model dat ook toe. Je sabi to. So it says, and he caused it all, both small and great, rich and poor, free and born, to receive a mark. Voor ontvang een merkteken. En een merkteken dat het akabra a RFID microchip, a radio frequency identification, dus a C. Je sabi toch? To receive a mark in the right hand or in their foreheads, and that no man might buy or sell. Alright? And that no man might buy or sell, save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. Is dat beter? Dus zonder a chip dat is, zonder a si, you know man buy, you know man seri. Is dat fato? Next voor de san dat you man do. Yo man do. Alright? Dus like van beta kena, letterlijk alles aan voor you, alla you gegevens, o de in a chip dat is dat fato? De mo programmeren tak, o de tap you ning, na disi, na dati, you legitimatie boys, alles aan voor you, o de na tap dati. Is dat fato? Yeji? Dus dat na een model na sa zogenaamd de wet mawakong. Maar uno, like de prophets voor je houden bij Hashem Yahushua. We waarschuwen je voor een teken voor een acceptering. Je sabi to, omdat if you acceptering, je worden vernietigd door je houden bij Hashem Yahushua. Reden sang, omdat je ziet de zogenaamde wet man, like you gado if you acceptering. Je sabi to, want je pot je vertrouwen op de man. Je pot je vertrouwen op een systeem voor de man. Je ziet? En dat no mag. Je moet pot je vertrouwen op je houden bij Hashem Yahushua. Alright? Want de moest zitten zo dat, ja, if je no tekasi, dan ga je niet kunnen verkopen en je gaat ook niet kunnen kopen. Dus basically, if you want go doen een inkopen, dan we een keer ino man, want dat inabasi. Je sabi to, inabeng, ino man defree. Daarom moet je je vertrouwen zetten op de Heer. Je sabi to, dat make je abif pot je vertrouwen op je houden bij Hashem Yahushua. Want na ingo look of you. In den ten dat hij. Dus no matter what, no taking. Je sabi to, en je hebt wel vals, maar ook te zeggen van tak Amerik teken voor abase, ano asi. Wel, no arki de soort man dat hij. Want na duidelijk bewijs voor shitak een merkteken voor abis na a chip. Na een microchip. Is dat wat en no taking. Alright? So, Revelation 13 and 17. And that no man might buy or sell save he that had the mark or the name of the beast. Dus no man no ma buy of serie. Zolang je no aba merkteken. Zolang je no aba marki. Een marki van beest. Alright? Sana een marki voor de zogenaamde wet maar a C, a chip. Is dat wat je ziet? Or the number of his name. Verse 18, here is wisdom. Let him that had understanding count the number of the beast. For it is the number of a man. And his number is 603 score and 6. Dus 666, 666. Safato, een nummer of de man. Je ziet dus, je mag tikken, je mag tikkasi. Alright? Dus dit is bij de profetie update. Die safato, like voor we lezen opnieuw baga. COVID-19 microchip implantaat. Als vaccinpaspoort. Dus dat de man pot no de lekker vaccinpaspoort. De man gebruikt dat no de lekker vaccinpaspoort. Dus feitelijk, je de man een vaccinpaspoort aan osari. Je sabi toch? Dus dit zijn gewoon alleen maar stappen commit aan microchip schrijf. De mij kon een vaccinatie. Je hebt een vaccinatie spoiti. Bakarat, sabi toch? De mij kon pap disi, je hebt disi, je hebt een tweede, derde. Dis dat die telek de man kon officieel no de. Safa toch? Officieel telek de man ko officieel telek de man ko officieel na a chip serefi. Isa fato want dat na a main doel voor de man, dat na a hoofd doels voor de man serefi. Isa fato voor chip alasma en you no mag teken, you no taking. Alright, en unelek de prophets we waarschuwen you voor no taking.
Alright, want if je take je worship de zogenaamde wet man, je aanbegi de man, je zie de malek gado, je zie de malek je jepi man. Is afvatten want je gaat het accepteren. En zolang je acceptering, je zie de malek je gado. En je mag accepteren want je houdt bahashum jou, jij or destroy you. Is dat beter? So with that, I'm gonna close it out. Lord's will, this was an edifying, lesson. Alright, I'm gonna close it out once again. Alright, giving all praises, all honors, and all glory unto Abunawa, Yahweh, Bahashem, Yahweh Shai, Bahashem Rakakodash Shalamat. And once again, double honors, double salutations unto the head apostles and elders of Great Millstone that still do well and that taught us this truth. Men that are worthy of their double honors and peace and much salutations unto the hopeful elect Akim out there that are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. So with that, I want to say Shalom, Shalom, and I bought Babal. Shalom.